En het is officieel het laatste weekend in november. Dat we beginbaar vanaf Post 1, de Markt, Wall Street, de bus, pick-up, truck en taxichauffeurs, personeel van alle grote en kleine handelszaken, de verschillende bejaarde verzorgsters naar de verschillende bejaarden tehuizen, Asiana, Huizen Margriet, Mayella, Betaliana, Fatima Oud, de interieur en exterieur verzorgers, de commit you, zijn subscribe, tapa YouTube channel en je volgt op Facebook page Decologisch bekeken zo. Ready see. Na een decoloog. Afgestudeerd van Decologisch faculteit. Gespecialiseerd in die decologische wetenschappen. Professor in decologie. EGG gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig gezellig gezegd, in je eigen programma. Tapadek. En die ubetak, reset die ting, de mago reset die ting zo. Ze gaan het anders doen. Want if you tang doet hetzelfde, wat je altijd gedaan hebt, zal het resultaat dien overeenkomstig zijn. Dikke Willem zing. Dat one taki. Tak na if na asem model. Sa je pota woroko, da woroko op doe tapa sem fasi so. En in een kader, voor adenki daki, reset die ting, we gaan reset die ting. Dat is er aan de défilé dit jaar, op 24 november, een extra dimensie aan toegevoegd. Nee, aan one dimension taki op zo'n portal, dat plotseling je door Melina, en Melina na Cyrex door Gitori, dape, terwijl troef kolle play. Nee, aan een dimensie dat we bedoel. Doe tak extra dimensie, dat want taki, ook kleuren een beetje. Uw resetting anders. Want de culturele groepen die allemaal de vertegenwoordigd in I Love SMA Suriname. Ben doe mee. En het was wel sprankelend en marvelous om te zien. Zo. Jij leest haar tekening en Volvo. Maar na hem geberekend taki. Dit staat allemaal in het kader van zaken nu anders doen. Voel ik of ja Sernango in wantra richting. Lid van een president voor een democratische republiek Chandrika Persat Zentoki. Mijn taxibedrijf tijdens een viering voor een 45-jarig bestaan. En ook toen al ook critici ben aan het woord hè. Zo was Stefano Paquito Biervliet ja Arki Bron vermelding verplicht. TBN Prime Alert met de beelden van Rachma. Ja, je begrijpt wat ik bedoel. Zo. Paquito, ben kon je aan het woord tak. Hoe vind je gaat het goed zo? Paquito zegt het gaat slow. Zo, het gaat veel te slow. En we hadden veel verder kunnen zijn. Dat zegt de activist die vaker actief is. Als je begrijpt wat ik bedoel. Zo. Wat dan taki na Friends en FM Stereo. En mek tak asane walk like a champion. Mek asane wakabununus. Want hij zegt er moet meer gedaan worden aan productie. En dat is werkelijk zo. Dus hij voelt ik activist taki. Die regelmatig actief is. Dan wabif reset die thing. We have reset die thing. Zo. Je leest haar tekening. En Volvo. Tap. Padek. Groen. Je weet het, ano asibere groen en sumanya pampung. We weten het nog niet. Maar, de heer Alfred Loswijk. Ano Alwin, Alwin Alfred Michael Loswijk. Samsa, ama Lucenda. Is hij los? Wil hij niet meer een deel van dat ding zijn? In de hoedanigheid van lid van de politieke vereniging, partij. Ja, welke partij? De Nationale Partij Suriname. Wonen het te Paramaribo. De heer Erik Veller, ook toe in de hoedanigheid van lid NPS. UM Bakker, in de hoedanigheid van, dus zo hoedanigheden. Orfee Marengo, Rut Renfrem Cotino, mevrouw Silenta, Marta, Celeste, Petra, Nelson, Migado? Ja, biftek blo even. Netje zijn. En dan is het man. Silenta, Marta, Celeste, Petra, Neslo. Ay boy. Oh, dus dat vanaf geboren dus masap tak disi.
Zo. We archeologie, luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Zijn er nog meer veler of veel meer? Zijn er meer? Ja, er zijn meer. Want je hebt ook nog Richard Slijters. We arkeologie. Allades Madisi met een rechtszaak aanhangig tegen het bestuur van de NPS. Ze hebben ze getrokken naar de groene tafel. Ja, dat zou toch makkelijk moeten zijn. Ik bedoel, de partijkleur is groen. En ze hebben zeker een groene tafel daar in Groenjari. Maar de heel vreemd toch? Groenjari, nou een groene tafel. Houd toch op. Maar dus ze hadden dit vlak bij die groene tafel kunnen doen. Daar in die groene jari. In het groene gebouw. Begrijp je zo? Maar Lukulek, ze zijn daar te groen voor. Maar de Arki Lukusi, luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. NPS hoofdbestuur gedaagd voor het gerecht en voor het gerecht gedaagd. Hoe je het wil formuleren, ligt helemaal aan jou, niet aan de Atlantische Oceaan. Zo, maar de Arki zie. Luister, hoor, begrijp, kijk en staan voor. Want ik berekent dat ayur voor akisologie en Dorothy binnen NPS. Daarmee bedoel ik dat er binnenkort, niet binnenlang, verkiezingen zullen zijn binnen de Nationale Partij Suriname. En in Saptaki, voor verkiezing kan dat is de eerste vraag, zijn alle leden lid? En hebben de leden die lid zijn iemand voorgedragen om namens hun daar zitting te nemen? En het is dat denk ik democratisch. En ik wil van maar voor de airliners bezingen toch automatisch? Nee, het gaat niet automatisch, het gaat democratisch. Zo. En ik berekend takkie, dat is Mamus kies akans. De leden die de lid in actie tak uitstel moest komen te wanen. Want dan ook stel je voor, dat kwam bestuursverkiezingen die gepland. Die 13 december, een zevental leden, onder wie hoofdbestuursleden, die hebben het kort geding aangespannen met de eis. Dat hij niet een blokje ijs, niet een cube ijs, niet crush ijs, geen ijscream. Maar met de ijs dat er meer tijd komt voor de kandidaten om gepresenteerd te worden. Want met een enkel kandidaatstelling, dat wat je gaat je enkel vasthouden. Nee. Enkel kandidaatstelling. Dus 1 voorzitter, 1 lijst. Zo. Spantori, oorlog in Bakroeland. Maar ik betekent dat je bij de kranslegging na een standbeeld voor Aaron, de voorzitter voor NPS Gregory Rusland, de langste onder de dwergen, de groene Napoleon Ugandaki, begeeft aan dat hij niet blij klappers in de handjes kan zijn ten aanzien van het gedrag van enkele hoofdbestuursleden van de NPS. Want hij zegt met hun handelen dat de broeia-apartheid, de McMorrow Jugu en broeia-dorres komen te wanen in een situatie die ziet. En dan de beschikking dat dadelijk heel harde maatregelen kan worden genomen. Dus kijk, nee, meneer Soetfaya, nee, aan de faya met Soetu. Nou, met geen ecologische afvorter voor NPS taxibedrijf, zo. Wij ben en blijven benieuwd. Dek. Ai Lilian, you stref ben deja. You see you boy fa enya mapina. Ai Lilian, you stref ben ja. Fushi Robert takanya mapina bika. Afosi deidi akoina libi will me saneng. Me, no lobby Santa Boma. Will. En I remember a late and great Papa T. Maar in een strafstaat tegen een oud-governor van de centrale bank, Robert Gray van Trick. Dat hem geberekend takkie, dat gisterochtend asam bij de Lek van Vibes Cartel bezingen. Just like a movie. Acte, samen tegen just like a movie. Law and order. Day in court. Zeep ze eigenlijk zo aan de Judge Judy. Maar dan van Vibes Cartel bezingen, just like a movie. Het leek wel een film. Wat hem geberekend takkie. Dat lidvis redel achtbaar. Dat bijna de man bekontron bedel achtbaar. De behandelende rechter, Maitri Kuldeep Singh, zat aan in deze zaak. En het Openbaar Ministerie was vertegenwoordigd door Cynthia Klein-Jules. Ze is Klein-Jules, nee, ze is getrouwd Klein, maar Jules is de meisjesnaam. Nee, dus voor alle duidelijkheid, zo. En ook de medeverdachte. Ashwin, Anglo, die waren daar en Faranas Househills. Ken je die Househills? Arkie die is naar Faranas. Nee, welke andere Househill ken je? Nee, dit gaat hier om Faranas Househill. Dat begrijp je, oké. Wel luister, zie. Hoor, begrijp. Kijk en verstaan. Naar zeggen voor Robert Gray van Trick. Dat mas dolek wamp den Daltons. En dat mama Dalton en Luku. Tak if am pot wan taart. Want bijna meer hebben we long kon bestellen een red velvet naar honneponnen speciaal. Maar honneponnen kan je een veil voor me erin zetten. Mevrouw, nee, we zetten geen veil in, kijk. Maar oké, geef me eentje waarin er een veil past. Migado, zo.
Dus is je een heel red vel van, volgens mij de wachter niet, maar heel red vel van jaren. Voor voorkomt dat we een veel door in zee. Maar luister nou. Want in een specifieke kwestie is de Saptaki een rechtsstaat in Sawelibi. De verdachte ben kon nou first de rechter voor kon cross-examine. Dat want taki kruisverhoor na de eerdere verklaringen die de man beteki voor minister Hilmor Boef ja, de voortvluchtige minister van Financiën die internationaal gezocht wordt en nergens te vinden is van wie men een standbeeld wilde maken. Sommige betekenen dat we moeten een standbeeld maken van deze man. Je hebt me even de smatapadek, ik kan hem vergeten. Zo. Maar Arkino, het leek wel survivors. Berenjing, Wagabewani, Berenjing, Range Rover, Berenjing. Inawana, Berenjing, wakti. Het leek echt wel een survivors van toen. Want uit de verklaringen, dat is het ernstig belastend geweest. Richting Robert Gray van Trick. Dat na Sobong, na like alone, Stallone. Dat na gewoon meneer Hilmor Goof, de minister van Financiën, geeft aan dat hij totaal bewusteloos was van alle handelingen. Niet totaal bewusteloos. Dat hij niet bewust, ja, niet op de hoogte, dat men bedoelt, was van de handelingen van Robert Gray van Trick. Maar de Robert Gray van Trick dacht, nee. Hij leed ernstig. Ja, man. Hij leed, wow. Bedoelde u dat? Ja, rechter, eventjes. Gewoon naar bed, want we leven in een digitale tijd. What if you know a digital boy of a digital girl? We're living in a digital world. Dat want tak, door vele draadloze communicatie is er altijd hardcopy ter beschikking om dan te tonen. Want als twee mensen over iets hebben gesproken, is het een geheim. Maar als het via de app is geweest, dan im Sabrina taki, dan is het in het openbaar. Maar dat vadang, sure. Dus heb geberekend in een kwestie dus. Dan toch want je lucky dop etik Robert Gray van Trek. Want doordat hoefdraad continental ben de uitlander. Want ik papa bati besinging die ere de bar van de biggie. Suma leerden die de tek plane lek taxi. Suma leerden. Wie heeft ze dan geleerd? Zo. Maar hoefdraad ben tek plane lek taxi. Dus hij was regelmatig uitlander. Dus de communicatie ben kan geschieden zo draadloos. En dan via WhatsApp, voiceberichten, e-mails en dat is vaker hardcopy. Dus naar zeggen voor Robert Gray van Trick is hij klappers in de handjes blij dat hij het bewijs heeft kunnen leveren en zijn kant van het verhaal heeft kunnen laten horen in deze rechtszaak. Wat hem betekent dat in een specifieke kwestie is dat hij verwijten de ernstig taki strafbare handelingen die zouden zijn gepleegd. Met andere woorden, taki na kleine wasjes, grote wasjes, stop ze in de wasmachine, mama lekker draaien, zodat wordt ze verweten. Money laundering, hadden ze die ene witte poeder gebruikt, isabi toch een wasverzachter, minasabi. Maar Arki, Lukusi, luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Ook toe het feit dat Robert Gray van Trick, los van dat hij de governor was van de Centrale Bank van Suriname, na mambe de bakken akstuur, na hidewe die controller, na een mama bangi sernang, was hij ook nog aandeelhouder van Orion NV. Wachtie, worden de ballen niet lang en als iets lang is en een box lang is schrijfje, dan krijg je belangenverstrengeling. Raakten de ballen niet lang en verstrengeld in deze? Er werd door de halve kat aangevoerd dat er eigenlijk geen enkele regel van de wet is. Like van awaf den beller loptakasani, maar in staan voor dat wins een regel nodig geschreven. Die duidelijk aangeeft dat je niet tegelijkertijd de governor van de Centrale Bank van Isle of SMA Suriname kan zijn. En dubbel, allebei de twee, ook nog aandeelhouder kan zijn van Orion. Dat wantaki, je tek monanga toe anu en dan wins anu schrijfie, uitdrukkelijk. Maar je zal moeten weten, het kan niet, het past niet. En als je volgt het programma die zo'n pisting, het hoort niet zo. Je leest a tekening en volvo, maar dat torno kabalebo ete. Want dat is gerleki, een sentiment die de mij zoek lazel. Dat wantaki, de sansa verdwijnt. Nou, de ebigi ko aan het licht. Besteeds dagerlijk naar berenjeng, hepengeng en ze maken het enkele kilo zwaarder. Voor dough, je weet wie dough is toch gil, maar dough die kromosu. Dough, oh. Den changwa bureau, actie.
Chengwa biro, yenko strip shifade, chengwa biro. Ra ibe da pede, chengwa biro. Sampasa, plotseling as kreki da shi dendri pro. Ja. Na mensen na big up die bano, nanga fedi man. Wanneer ik berekend taki, do de betja do gwa biro. En had het allemaal te maken met de aanschaf van de gebouwen waarop El Al een lening was. Maar dat fakang. Taki meneer Gilmar Do. Kromo su do. Kot as geen dat hij. En hij wist het. Hij was niet bewusteloos ervan. Hij was helemaal bewust. Ook toen. Want er voordeel ik kon die Orion. Anyhow, Orion takken 5-1. Taki plotseling de prijs of Orion. Ben de zo dusdanig tak desondanks de bekisa rokko. Maar hoe kwam het? Waarom waren hun prijzen zo scherp? Je leest haar tekening en Volvo, maar hem geberekend taki. No de zeta timing belt en wachtie. No aan jingle bells, no jingle bell dit jaar naar Dorosee. Maar oude jingle ball in zee, sure. Want de zaak wordt voortgezet op 12 januari 2021. Dus hem geberekend tak naar Bombletijd, binnen. Oud opnieuw, binnen. Hiep, hiep, hiep. Welkom nieuwjaar, binnen. En 12 dagen na het nieuwjaar, dan mevrouw de rechter, hoe gaat het met u? Hoe bent u het jaar begonnen? Je leest haar tekening en Volvo. Dek. En Saritori. Kon gebeurt dat deze we vier een feest. En dan mijn actiemisdrijf zijn naar Kondren. Want hard aan de Wilhelmina straat. Toen feestgangers kon voor 4 à 5 taxer na verjaring van 40 jaar. En dan nauwelijks de massacre uit de waggie. Toen afkwart saka bonger bitter. Rego roef de man. Haar neville krokodil dondi. En in een heer struggle sang kon gebeuren. Dan want de slachtoffer is een fatale steek in een borststreek. En ja, jammer genoeg is hij komen te overlijden. Saritori, van deze plaats uit condoleren wij de nabestaanden. En wensen heel veel sterkte toe. En usabi, de autoriteiten wabif de best voor moro veiligheid in akondre. Want het kan niet, het past niet en het hoort niet zo. Dat want die zijn eigenlijk zo'n troepen dit op straat. En mijn actiemisdrijf even op want die en via CIV die moro. Dat is zo zaad gebeurt dat boendrukpressie. Dus ja, mekaar de autoriteiten opvoeren. Voer veiligheid op in akondre. En van deze players. En namens de ecologische faculteit, wij condoleren de nabestaanden en wensen er heel veel sterkte toe. Saritori. En dan het is Saritori zijn gebeurd, maar dat ook toen gebeurt op 25 november. En alle de man zijn naar bouwjaar 80. Isabi, bouwjaar 75. Dan, je kent het. Canegia, Maradona, goal! Ja, het was de spannendste WK die ik me kan herinneren. WK 86. Je denkt, kijk, grap. Canegia, Batistau, Maradona. Oké, bakati bekis Popescu, de Mouzinho. Oké, zo, Arki, rustig, zo. Maar die stervoetballer is er niet meer. Isabi Amasabelaya bal met de hand van God tegen Engeland. Ze had kaffiseerd tot en met de dag van vandaag. Zo. Maar im geberekend taki, de great and late Diego Armando Maradona is er niet meer. En dat we voor die... En dan we condoleren alle de arge fans. En ja, ik sabi taki, ama moest we skopen een bicicleta dape. May his soul rest in peace. Dek. En naar zeggen voor Assis Gayadin, de fractieleider van de VHP, dan vindt hij dat een vordering voor een openbaar ministerie om de ex-vicepresident Adin in staat van beschuldiging te stellen, dat het recht daar zijn beloop moet hebben. Want om eens maar begin, ja, maar dat Samsa DNA op beschuldigen, man. Jullie gaan die man beschuldigen. Jullie zijn lager. Is jullie collega met dat, hey, stop, Arki, luister, zie, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Wat im geberekend taki, te wetakatori tak ano inwa agustaat wetang, dat bedoelen we, er zijn wetten en regels in het land waaraan we ons allemaal moeten houden. Maar simpelweg, omdat die beleidsmakers, hoogwaardigheidsbekleders, functionarissen, die de op een bepaalde functie
Ik vervul een bepaalde taak. Ik heb een bepaalde verantwoordelijkheid. Dat zijn nog kan dus. Dat nou gewoon, dat ik van maak wat doe in politieke ambtsperiode. Dat maar vier doe, like van survivors ben zingen. Berengeng, hebengeng, drekengeng, fasengeng, berengeng. Nee, niemand moet het veel komen beren zomaar op basis van politiek. En daarom ik de man stel een wet. Dat na een wet in staat van beschuldigingsstelling van gewezen politieke ambtsdragers en ambtsdragers. Dat wantaki, dat als en indien een redelijk vermoeden deed dat u ambtsdrager of gewezen ambtsdrager ten tijde van het dragen van het ambt, arkiboom, dat u taekwondo was from a distance, dat u ook toe moest matoren voor de rechter, maar dat in staat van beschuldiging, dat wantaki, na een groen licht moest gaan, na DNA, toch? DNA moest komen bijeen. Een volksvertegenwoordiging, aan een VHP, ik kom bijeen. Aan een ABOP, ik kom bijeen. Na een totale volksvertegenwoordiging, alle de 51 DNA-leden op de aanwezig. En dat is een democratisch besluit, Oteki. Voor die openbaar ministerie. A toestemming voor mag godoro na een strafrechtelijke vervolging voor een gewezen ambtsdrager of een actieve ambtsdrager in dat geval. Nee, omdat Umbrokengi rustig met jezelf kan staan voor. Want het moet niet gaan lijken dat uwan berengeng, uwan hebengeng, uwan drukengeng. Nee, dat is het helemaal niet. Want je moet goed begrijpen wat er in deze specifieke kwestie gebeurt. Dat OM doet een onderzoek. En if een redelijke vermoeden deed dat een gewezen ambtsdrager, u hebben over Ashwin Aludin. Ja toch, fresh out de kopie. Net alusu. Maar ik had jullie al gewaarschuwd gisteren. En want toen maar zei volg gaat de ecologie. Want maar heb me aan mijn tak de royalty. Als je met grote mensen bent opgevoed en een behoorlijke opvoeding hebt gehad, Surinaams systeem. Dan weet je dat als en indien je kon lucenda baka die je door in een gedum, in vaseline, door in een beentje, ik moet dat kopie, ik moet dat doen rossel, ik fabigis ma botaki. Dat je go lang op een vuilnis hoop. Dat is mijn wassie, puur mo fai tapu. Maar in het geval van Ashwin Adin de man rij lange man, go naar een vuilnisbelt. Go was me voor puur net tapu en dat je more vuilnisbelt werkers ben voor je hebt wasa doti puru. Je gebruikt een taxibedrijf, maar aan de kabaite. Want je gebruikt het onderzoek duurt voort. En voor een onderzoek kan go door. Dat een OM openbaar ministerie zijn actietaki, wawaka, je kan stellen een verdachte geachte lid in staat van beschuldiging, zodat het onderzoek door kan gaan. En dat nou een taki dat de geachte verdachte al schuldig is? Nee. Het onderzoek gaat door. Dus baka die in staat van beschuldiging vinden plaats. Toch? En het onderzoek wijst uit dat Ashwin Aludin onschuldig is. Dan is hij onschuldig. Dat heeft het onderzoek dat uitgewezen. En daarom ik in Biggie Osof Kondre een verzoek odoe namens OM Openbaar Ministerie om voortgang van de zaak te doen plaatsvinden. Dat wantaki, Dekke Willem Singh, Dora Wani Wapu, dat de geachte, ja je weet Ashwin Adin we bedoel, in staat van beschuldiging zal moeten worden gesteld. En daarvoor moeten alle 51 leden aanwezig zijn voor het nemen van een democratisch besluit. We asuma na man hopoi vinger. Je leest haar tekening en volvo. Ta, pa, dek. En Sernakis was ruimte en een beetje speling. Suriname heeft zijn schuldeisers meer dan een week uitstel gegeven. Dat wat ook in de ruimte en in de speling zei. Want ik betekent dat je een aflossing voor een tweede tranche. Voor een rente. Sa un paisan do voor een monitor die beleendert in verband met een dam die ubewa op vrij. Is dat vast aan een gokba? Want je hebt Operation Do It. Dan ga Operation Channing. En Operation Channing bende. Dat je hem gebruiken. Dat je na door DDB eindelijk ube abadam. Dat na Operation Channing. Maar Operation Do It na een feit. Dat alleen dat een monitor voor 550 miljoen US dollar. Ja, Biden me bedoel. En een rente die Juklasel komen te wanen.
Je kan berekenen dat je naar 26 miljoen Biden US dollar weet bedoel. Dus dat voor een monitor dat kan komen te wanen. Dan heb je berekend om een taxibedrijf fulltime naar een Oppenheimer. Dat luister, zie, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Serna skeer. Una moni. Maar dan heb je berekend als een nou weekend tap akad. Maar dan heb ik melden you. Taki 777 ja cash money dat ben Sofia's los haar en spang in een weekend die. En dat ook te denken, het draait op overtoeren aan de Wilhelmina straat met een soep van het weekend. En if je move tapakad, je schaatsen en tapu. Dan hangen alle nodige voorzichtigheid. If Trobi Kong de Amoro Biggie en Wakagwe. Maar voor de rest teken easy en cool en relax. Tapadek. Ready see. Ben de adekoloog. Afgestudeerd vadekologisch faculteit. Gespecialiseerd in de decologische wetenschap. Professor in decologie. EGG, gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in je eigen programma. Tapadek.